Het Uitbureau is een culturele website met een agenda met alle culturele evenementen van Friesland op komen te staan. En dat gaat van musea en theatervaststellingen, concerten en nou ja, alles wat je maar bedenken kan op cultureel gebied. Er zijn verschillende uitbureaus hier in Nederland, 16. Je hebt het Amsterdamse uitbureau, het Utrechtse uitbureau en dus ook het Frieske uitbureau. En om onze Frieske identiteit toch wat meer kenbaar te maken, dachten wij met een Frieske website. Dus nu hebben we een deel van de website is in het Fries. Dat deel dat het beste uit Friesland en alle vaststellingen die ik maar een Fries tintje hebben, die komen in het Fries op een website. En daarnaast komt er aanst een nieuwsbrief, een Frieske nieuwsbrief. Wij hebben al een Nederlandstalige nieuwsbrief, die komt 1 keer in de maand uit. Maar straks maar die Frieske willen wij weer de nadruk weer meer lezen op dat Frieske aspect van het Frieske Uitbureau. Wij willen graag hiermee een groter publiek aanspreken. Wij zijn een vrij nieuwe website hier in Friesland. Het Fries Uitbureau is de laatste van de uitbureaus ontnauwd. En toch de nadruk te lezen op dat Fries willen wij wel bekendheid verwerven. En de Friesen aanspreken en samen meer publiek loeken.